Ik ben Erik van Waas en ik ben gelegerd in West-Duitsland, Zeedorf. Kan je niet hoor. En ik heb het hier in ieder geval beter naar mijn zin dan in Nederland. Ik ben nu Zal Kollewijn, ik kom uit Spakenburg. Nou, ik zit hier 6 maanden. Voor de vrouwen al over. Nou zie je het ook echt gebeuren, dus hartstikke mooi. Ik ben Jan Velman en ik ben hier in Duitsland geplaatst als dienstplichtig militair. Ik ben Klaas Koster, ik ben bestuurder op Leopard 2 tank. Ik ben Cas Geurs, ik zit ook voor 2 maanden, nou bevalt me prima. Hier in Duitsland zijn gelegerd verdeeld over 3 kazernes. Zeedorf, Honen en Langemanshoofd. De 41ste Panzerbrigade, bestaande uit de stafcompagnie, 42 Panzerinfanteriebataljon Limburgse Jagers, 41 en 43 tankbataljon, 41ste Panzergeniecompagnie, Panzerluwa-batterij, Bevo-compagnie, Geneeskundige compagnie, Herstelcompagnie. Daarboven staat het commando Nederlandse troepen Zeedorf, Honen en Langemanshoofd. En tevens zijn hier gelegerd het 103e Verkenningsbataljon, 41 Geniebataljon en de 125e Legerkorps Herstelcompagnie. De diensttijd in Duitsland bestaat uit een 4-tal componenten. Opleiding, onderhoud, oefening en een apart verlofschema. Net zoals in Nederland bereid je je voor op je dagelijkse kamer- en kastinspectie die aanvangt om 7:45. Na de inspectie houdt de commandant een ochtendappel. De grotere eenheden houden daarna een bataljonsappel. Wij gaan Emmels 9 laaien en die gaan naar de schietbaan in Bergen. Nou, we zijn de voertuigen op de loodloaders aan het zetten. Ja, wat we gaan op oefening. De oefeningen zijn wezenlijk anders dan in de opleidingsperiode. Ze zijn erop gericht om van een aantal individuen via de groep en het peloton te komen tot een eenheid die kan optreden als één team. Richting 1, 2, 0. Met de randhoek 1, 0, 6, 0. Richting 1, 2, 0, de handhoek 1, 0, 6, 0. Vastzitten. Ja. Daar bovenop. Daarna het plaatje op 0 zetten. Ja? Twee. En op bij me zitten. Ik zit bij de 41ste KNK in Zeedorf. Ik ben vandaag opnieuw oefengewonden. Nou, dit is mijn 9e maand in Zeedorf. En het enige jammer vind dat ik dus zo ver van huis. Ik ben Marcel Wij en ik zit hier in Zeedorf. Ik ben op dit moment mijn wagen te ontvetten. En mijn verblijf hier in Zeedorf bevalt me uitermate goed. Dus het zal wel lukken, denk ik. Ik ben de roest van de luchtketels aan het halen. Want als die roest onder de lak doorgaat, dan heb ik kans dat ik in één keer onder de lucht kom staan. In de diverse militaire tehuizen kan, wanneer daar tijd voor is, een kopje koffie of zo worden gedronken. Ook voor andere vormen van vrije tijdsbesteding kan men hier terecht. Ik ben Erik Riepen, ik ben marschutter. We staan hier momenteel in de opstelling om pelotonschieten te gaan doen. Hier in Duitsland, legering is zeer interessant. Je ontmoet veel aspecten en de vrije tijd die je toch hebt is voldoende. En je gaat eigenlijk van oefening in oefening en iedere oefening is eigenlijk weer een andere belevenis. Ik denk dat het samenhorigheidsgevoel in Duitsland beter is. Omdat het in Nederland meestal zo is dat je voornamelijk naar de weekends toe leeft. Je
hebt dan minder teamgevoel. Ja, hier zo moet je het echt met elkaar maken. Je bent dus ook in het weekend met elkaar hier. En dan ga je gewoon met je maten uit dan. En dat is gewoon veel gezelliger. En daardoor heb je door de week ook gewoon meer contact met elkaar. Het is een keer wat anders, hè? Met al het TLV erbij, tank erbij. Geen normale schietoefening schiet je gewoon alles apart. Dus of de val apart of de mag apart. En dan schiet je alles erbij. Dat is een andere ervaring. Veel mooier ook. Het kamp Hone, waar 41 tankbataljon is gelegerd, is een Brits kamp. Afhankelijk van de politieke situatie variëren de controles van normaal tot zeer streng. Nou, ik ben huzaar Woerlee en ik ben schutter op een Leopard 2. Het is hier af en toe best wel lange periodes en zo, maar af en toe in je vrije tijd is best wel lachen. Maar het dienst zelf vind ik niet zo leuk. Ik ben corporaal Tamers, ik zit al 11 maanden in Duitsland en ik vind het hier fijn werken. Ik ben pelotonscommandant van het 503 materieel verzorgingspeloton. Het is een zelfstandig peloton dat het onderhoud verzorgt van de Pruttels. Wij houden ons bezig met het onderhoud van het hele voertuig. Dat wil zeggen, we repareren het onderstel, het geschut en de radarvuurleiding. De maaltijden kunnen gezien het huidige bonnensysteem genuttigd worden in de manschappeneetzaal. En hier op de kazerne Langemanshof is dat ook mogelijk tegen contante betaling in de Kadi-kantine. Geen bierblik. Ik ben Marcel Walting en ik zit hier ook 2 maanden. En ik heb het hier best naar mijn zin. Want het is hier veel gezelliger. Want je zit hier 3 weken met elkaar opgeschept en je moet toch een beetje met elkaar optrekken. In Nederland heb je dat niet. Want dan gaat iedereen s'avonds naar huis. En het is geen zakken. En je kan niet wat meer lachen. Frank Mulder, ik zit ook 2 maanden in dienst. En eens nadeel vind ik, in het weekend heb je weinig te doen. Dan moet je ook zelf wat zoeken en dan ga je automatisch naar de bar of zo. Dan ga je bier drinken. En ja, je wordt er gauw, ja, zullen we zeggen. Kazerne Langemanshof is een kleine kazerne, verdeeld in een werkgedeelte en in een woongedeelte. Er zit in totaal zo'n 900 man, dus iedereen kent iedereen. Daardoor vindt er ongemerkt een kleine sociale controle, maar de verhoudingen zijn zeer goed onderling. De dienstplichtigen maken gebruik van de watersportvereniging, een hengelsportvereniging, een klein beetje van de fotohobbyclub, maar met name de autohobbyclub is hier zeer geliefd. Ik ben onderhoudsmonteur bij het 43 tankbataljon, Leopard 2. Ja, het leven hier in Duitsland is duurder dan in Holland. En een nadeel is, je bent 3,5 week van huis. Ik ben Eno Verstrin, ik ben onderhoudsmonteur Leopard 2 met 43 tankbataljon. Ik ben in Duitsland vrijwillig naar Duitsland gegaan omdat ik hier een kleinere kazerne had en meer verdiende. Er zijn uitgebreide mogelijkheden hier in Duitsland om je vrije tijd door te brengen. Het zijn nuttig of aangenaam of beide. Naast de mogelijkheden van passieve ontspanning zijn er ook actieve ontspanningsmogelijkheden, waaronder verenigingsleven, zeer uitgebreid overigens. Maar vooral in het totale bezigheidspakket is het studeren erg belangrijk. En de studiemogelijkheden zijn hier zeer omvangrijk aanwezig. Omvangrijk in de zin dat wij alle
studieinstituten hier vertegenwoordigd zien in de vorm van lessen. Een studieconsulent die dat uitstekend begeleidt. Er zijn overigens een kleine 1000 studerenden. Productie op lessen en examengeld. Kortom, een nuttige bezigheid met als gevolg dat je mogelijk en hopelijk ook met een diploma terug naar Nederland kan keren en daarmee je voordeel kan doen in de burgermaatschappij na je diensttijd. Mijn naam is Johan van Vollenhoven. Ik ben radarist bij het 103 Verkenningsbataljon. Ik studeer NIMA A via de LOI. Dit doe ik ten eerste om mijn hersens bezig te houden en bezig te zijn. Ik ben de sergeant Gerrits. Ik volg de cursus middelbare informatietechniek. Ik heb net het eerste deelexamen gehaald. Nu moet ik nog 3 deelexamens en dan heb ik het echte diploma gehaald. Ik ben de soldaat 1 Eden Bogert. Ik ben bezig met de studie erkend als garantieagent voor het register B. Ik ben hier gelegerd in Honen, West-Duitsland. En vaak is het zo, omdat we zo lang binnen zitten, toch zo dat de avonden op een gegeven moment doodvallen. Ik ben op dit moment bezig met mijn studie en dat doe ik om mijn kans op de terugkeer in de burgermaatschappij en om me te verzekeren van een behoorlijke baan toch te vergroten. Ik ben Hans van Empel en ik ben de lader van de Leopard 2. Ik lig hier nu 8 maanden. 8 maanden op de kazerne hier in Honen. Ik zit nu precies, voor 2 dagen zit ik een jaar in dienst. Dus moet ik nog 2 maanden. En dan ben ik 3 weken thuis. Dan kan ik een beetje mijn eigen ontspannen, een beetje mijn eigen zijn. Niet allemaal zo, net hier als je wil gaan slapen, dan ken je het niet. Want het is altijd wel een beetje herrie. En dan kan je jezelf een beetje lekker ontspannen. Een keer gaan voetballen, een keer naar voetballen kijken, een keer naar een vriendin toe. Ik kan wel alles doen. Eigenlijk wat je hier eigenlijk niet kan. Waar je hier geen tijd voor krijgt, want je hebt hier maar 1,5 dag weekend. Goed, de praten is het weekend. Gaat als volgt. Men moet zich een aantal malen melden om 7 uur zaterdags, om 12 uur zondags en zondagsavonds weer om 12 uur. Dat betekent dat de huzaren zich niet ver van de kazerne kunnen begeven, want men moet steeds rekening houden dat men op tijd terug is voor het melden. Dus men zoekt het vertier hier in de omgeving, wat echter ruimschoots mogelijk is. Plaatsen als Soltau, Celle, Münster, allemaal op een afstand van 25 kilometer. Wat verder, Hamburg, Hannover zijn zeer geliefd bij de mensen die vaak uitgaan. Echter, men kan hier ook op de kazerne sporten, daar wordt ook zeer veel gebruik van gemaakt. De vrije tijdsbesteding, we gaan veel met de club uit, peloton. We gaan met een groep 10, 15 man ga je gezellig naar een discotheek. Je gaat stappen, er komen ook andere dingen bij sport. We hebben hier heel veel sportmogelijkheden, zwemmen, volleybal, vrije tijdsbesteding. Je kan hier van alles doen. Voor de rest ga ik regelmatig naar het zwembad, wat uitstekend is in Zeedorp. Dat is echt aan te raden. De sportaccommodatie is eigenlijk het beste wat in Nederlandse leger is, denk ik. Kijk aan, man. Oké, Fred. Mooi, rijders. Kom op! Kijk, grote. Rust. Naar binnen! Die bal naar binnen toe! Nou, ze hebben hier ter beschikking voetbalvelden hier. Daarnaast in de hal kunnen ze gebruik maken 's avonds. Een fitnessruimte hebben ze daar. Het fitnessgebeuren, zeg maar, dat is voor alle dienstplichtigen mogelijk. Er wordt een lichte bijdrage van de mensen gevraagd, zeg maar, een markt per keer. Nou, dan worden ze onder deskundige begeleiding, ook al zijn ze in Noord geweest, worden ze alles verteld van hoe ze de oefeningen moeten doen, voor welke spiergroep alle toestellen zijn. Nou, daar kunnen ze een uur voor trainen. Dus dat kan van 6 tot 9 s'avonds, elke avond en ook in de weekenden, 's middags van 2 tot 5. Naast het echte knutselen kun je alle mogelijke modellen bouwen. Van auto's tot radiografisch bestuurde vliegtuigen. De bouwpakketten zijn aanmerkelijk goedkoper dan in Nederland. De overgang die moet zo klein mogelijk zijn. Dus dat moet zo dicht mogelijk eraan passen. Ja? Dat moet nog kunnen bewegen? Ja, dat moet kunnen bewegen. Ja, zo is dat wel goed. We zijn hier bij de vliegclub De Griffioen in Zeedorf.
We hebben hier een mogelijkheid voor de dienstplichtigen om een opleiding te krijgen tot zweefvliegen. Er wordt gelest in principe in het weekend, maar ook op woensdagavond als het goed weer is en als er voldoende belangstelling is. Het is mogelijk voor de dienstplichtigen omdat het hier toch wel tegen een sterk gereduceerde prijs mogelijk is. In principe kunnen ze alle brevetten hier halen, maar waar we eigenlijk naartoe streven, dat is dat men solo komt. Het is mogelijk om op een van de vele paarden van de militaire ruitersportvereniging Zeepaard buitenritten te maken in de prachtige omgeving van de legerplaats Zeedorf. Kun je nog niet rijden, dan kun je het hier onder deskundige leiding tegen zeer geringe kosten leren. Zelfs het stallen van een eigen paard is mogelijk. Ook de duiksport wordt hier in verenigingsverband actief beoefend, zelfs in de vrije natuur. Buigen we een stukje door de knieën en doen we handje voor handje, trekken we het zeil omhoog. Ja? Nou, de watersportvereniging is een vereniging wat ongeveer 13 kilometer hier van de legerplaats Honen af ligt, op een camping. Daar hebben wij een bepaalde stek. En daar proberen wij dus voor de dienstplichtigen, zowel voor de beroepsmilitairen die hier zitten, ontspanning te geven ten aanzien van de watersport. Er wordt gericht surfzeilles gegeven door dienstplichtigen. We hebben gemiddeld qua dienstplichtige leden 150 per jaar. Een totaal ledenbestand ongeveer van 400. Het jaarlijkse kamp aan de Oostzee biedt uitgebreide mogelijkheden om het zeesurfen in al zijn facetten te beoefenen. Er is de mogelijkheid om in het weekend te springen. Alle dienstplichtige militairen en beroepsmilitairen die kunnen hierin deelnemen. De landingsrol is erg belangrijk, de reserveprocedures. Vrijdagsmiddags wordt er dan een examentje afgenomen. En wanneer die met goed gevolg afgenomen is, dan bestaat de mogelijkheid om de eerste sprong te maken. Ready, go! 1001, 1002, 1003, parachute. Er wordt gesprongen uit een Cessna 182. De afspronghoogte is 2500 voet. Oké, ga je voorbereiden op de landing. Parahouding, ellebogen bij elkaar. Kin op je borst. Wanneer men een achtsprong heeft gedaan, dan krijgt men het A-brevet en dit houdt tevens in dat men de wing op de uniform mag dragen. Ik ben Marco Tisserand. Ik zit hier geplaatst in Zeedorf, zelf voor gekozen. En ik kom hier vissen om een beetje de vrije tijd te doden. En ja, ik kan hier goed vangen, dus waarom niet? Anders zit je toch alleen maar in de bar en zo kan je ook je vrije tijd doorkomen. Dan kun je 15 of 20 meter. Volgens mij is het nog geen 5 december. Zijn we te laat? Zijn we te laat? Te laat? Volgens mij zijn we te vroeg. Nou, dan gaan we toch naar de reperbaan. Ja, gaan we dan weer. Kom op mannen. Oh, het net is wel scherper als afzien. Je ziet niet zeggen als je bijvoorbeeld de donker is. Ja, precies, inderdaad. Ja. In Duitsland geplaatst zijn betekent het recht hebben belastingvrij te kopen. Voordat je tot je aankopen overgaat, even goed nadenken. Dit soort apparatuur bijvoorbeeld mag u kopen, maar bij aankomst aan de grens zult u daar de nodige invoerrechten moeten betalen. Deze kleinere apparatuur moet u wel aangeven aan de grens, echter zijn zonder bijbetaling van invoerrechten mee te nemen naar Nederland. En al dit soort regelingen zijn neergelegd in het boekje wat u krijgt uitgereikt bij aankomst in Duitsland. Bebo.
Halt, laat. Uit. Rust. Heren, wederom aanvang van een verlof. Rij voorzichtig. Probeer nog niet zo snel mogelijk naar huis te komen. Probeer zo veilig mogelijk naar huis te komen. Wanneer u met uw eigen auto naar Nederland vertrekt, let dan scherp op de aangegeven snelheden. Rijd beslist niet onder invloed van alcohol. Mocht u onverhoeds toch door de Duitse politie worden aangehouden, vertelt u dat u NATO-militair bent en u weigert de u aangeboden geldboete te betalen. Willen we bitte aussteigen en die Führerschein en Fahrzeugschein mitbrengen? Een eventueel procesverbaal wordt door de Nederlandse militaire autoriteiten behandeld. Hierdoor wordt een mogelijke dubbele bestraffing, zowel van Duitse als Nederlandse zijde, voorkomen. U kunt op 2 manieren kopen in Duitsland. Belastingvrij, dat doet u dan in de shop. En u kunt het ook kopen in de Duitse winkel. De Duitse winkel, als u het daar gekocht hebt, mag u tot 890 gulden vrij invoeren. En als u het belastingvrij gekocht hebt, dus in de shop, tot 125 gulden. Niet in marken. En er is een duidelijk verschil in aangeven en niet aangeven plus verstoppen. Indien u dat niet aangeeft, dan moet u bijbetalen. Maar dan moet u betalen over het gehele bedrag. Plus u krijgt dan een boete. Hebt u het aangegeven en u bent boven de vrijstellingsgrens, dan betaalt u alleen het belastingbedrag. Neemt u sterke drank mee, dan hebt u een halve liter vrij. U moet bijbetalen 8,20 gulden per halve liter, als u het hebt aangegeven. Hebt u het niet aangegeven, dan krijgt u ook die 8,20 gulden plus een boete. Sigaretten hebt u 100 stuks vrij. Dat is dus 4 à 5 pakjes. Bijbetalen moet u, als u het hebt aangegeven, 3,60 gulden per pakje. Hebt u ze niet aangegeven, dan krijgt u een boete van 25 cent per sigaret. Bij het verstoppen, dan krijgt u een boete van 50 cent per sigaret. Als u goederen hebt aangegeven, zorgt u dan dat u er een bon bij hebt. Dat u het gekocht hebt, of in de shop, of in de winkel in Duitsland. Dit is een alarmpistool dat u in Duitsland vrij kunt kopen. Het is echter verboden om mee te nemen naar Nederland, omdat de vuurwapenwet erop van toepassing is. Elke vorm van drugsbezit in Duitsland en binnen de legerplaats is verboden. Ook het meenemen van 1 gram drugs uit Nederland naar Duitsland wordt vervolgd door de krijgsraad. Voor de dienstplichtige die hier geplaatst wordt, verandert nog alleen een ander als hij naartoe komt. Ja, natuurlijk. Hij krijgt bijvoorbeeld zo'n 20% meer wedden dan in Nederland. Nou, moet u natuurlijk wel rekening mee houden dat alle prijzen, ook op de kazerne hier, in Duitse marken zijn. En aangezien een Duitse mark duurder is dan een Nederlandse gulden, is hij natuurlijk wel meer kwijt. Bovendien, doordat hij hier langer verblijft, heeft hij meer consumpties. En ja, dat kost ook geld natuurlijk. Ja, oké. Nummer 48, De humanistisch-geestelijke verzorging in Zeedorf wonen Langemanshoofd wordt verzorgd door 2 raadsleden die over het algemeen alleen groepsgesprekken doen en individuele hulpverlening. De militair sociale dienst verricht bedrijfsmaatschappelijk werk ten behoeve van beroeps, maar ook van dienstplichtige militairen en hun gezinsleden die op enige wijze problemen ondervinden bij hun verblijf in de militaire dienst en specifiek bij hun verblijf in West-Duitsland. We zijn gehouden aan de code voor het maatschappelijk werk, wat onder meer inhoudt dat er een geheimhoudingsplicht bestaat. Het staat iedereen vrij om hier binnen te komen wanneer hij wil. Goedemorgen. Goedemorgen, ik ben de postpaal van Kasten. Nou, hier bij de veldpost verwerken we dan per dag ongeveer ruim gezegd 10.000 stukken.
En als we een goede dag hebben, dan zitten er ook een stuk of 25, 30 pakketjes bij. De 41ste bevoorradingscompagnie is hier in Duitsland belast met de verzorging van alle brigade-eenheden van de 41ste Panzerbrigade. Met de klasse 5, de munitie, de klasse 3, de benzine, olie en smeermiddelen. En hier voor Duitsland specifiek ook nog de bevoorrading van de bospompen. En met de klasse 1, de levensmiddelen. Batterij, 3 zandgranaat. Lading, 3 groen. Snelle buis. Derde, eenmaal snelvuur, laden. Hoekmeterstand. 3, 2, 5, 0. 3, 2, 5, 7. Hoekmeterstand. 3, 2, 5, 7. 3, 2, 5, 7. Correct. Kwadranthoek 3, 0, 7. Kwadranthoek 3, 0, 7. Correct. Kwadranthoek 3, 0, 7. Correct. Hoogte staat. Breedte staat. Klaar. Derde klaar. Derde, vuren. Ik ben wachtmeester Peters. Ik zit hier vanaf juni. Ik heb eerst 6 maanden opleiding gehad in het Haarden. Daarna naar Duitsland geplaatst. Dat was een beetje moeilijk, want ik had de keuze tussen Assen of Duitsland. Nou, ik woon in Brabant, dus Assen was voor mij ook ver. Ik ben Calendar Broos, ik ben chauffeur. Ik heb een leuk baantje. Ik zit hier goed in Duitsland, beter als in Nederland, net zoals die andere jongens. Ja, de oefeningen. De ene keer is het wel wat zwaarder dan de andere keer. Ik heb ook wel eens tegenslagen, maar voor de verder rest vind ik het hier toch wel goed. Ik heb het goed naar mijn zin. Het weekblad De Griffioen vertelt het wel en wee van alle Nederlandse militairen in Zeedorf, Honen en Langemanshoofd. En het is hartstikke leuk om daar als dienstplichtige militair aan mee te mogen werken. Mijn naam is Corporaal Knechtering. Ik ben sinds januari 1987 gestationeerd hier in Bergen in Duitsland. We zijn op dit moment bezig met een oefeningsschietserie, Bergen 3. Wat ik er eigenlijk van vind is redelijk. Misschien wel een beetje wat vermoeiend, maar al met al gaat het eigenlijk wel om het scoren, het traineren, dus ook voor het hele eskadron. En bestuurder op Leopard 2, weinig interessant met schietserie. Maar weinig doen, hooguit met battle run is het wel interessant. Dan is het een rijdende actie. Maar andere oefeningen gaat het beter, want nu zijn we alleen maar een beetje voor verzorging van de tank. Te helpen met munitie beladen en kijken wat er gebeurt. Verder is het eigenlijk weinig. Ik ben Dirk Hoek, de pelotonscommandant van het derde peloton. Schietseries vind ik op zich erg leuk, behalve dat je er zo heel lang moet wachten. Als je een battle run schiet met je hele peloton is het toch heel erg leuk om te doen. We zijn hier momenteel op het oefenterrein Vogelzang in de Eifel in Duitsland. Waar we met een panzerinfanteriecompagnie van het 42e panzerinfanteriebataljon, met een eskadron van 43 tankbataljon en een panzergeniepeloton bezig zijn met het verdedigend gevecht. U heeft zojuist in een opstelling, in een teamsopstelling, heeft u gezien dat nadat de vijand daar was ingebroken, dat we met een vuuroverval van een tankpeloton, Leopard 2, die vijand weer uit de opstelling hebben gedrukt. Wij zitten hier op dit oefenterrein om regelmatig met alle compagnieën de bouwsteenoefeningen, zoals die in de VAOV van het Eerste Legerkorps zijn voorgeschreven, om die te beoefenen in een groter samenwerkingsverband. In dit geval dus een compagnie, een eskadron, aangevuld met een panzergeniepeloton. En daar doen we dan over dit hele gevecht, een bataljonsgevecht,
doen we dan 3 dagen. En momenteel zijn we hier een verdedigend gevecht aan het voeren. We komen net van de andere kant en hebben hier een nieuwe stelling ingenomen. Zodat de andere voertuigen terug kunnen trekken en wij hun dekking kunnen geven. Op het moment dat zij hier bij onze stelling staan en het gevecht wordt te zwaar, dan vallen wij weer terug hier naar achter. En zo gaat het plaatje de hele tijd door. We steunen elkaar en we komen bij elkaar in stelling en dan doorschrijden we elkaar telkens. We moeten met elkaar doen. De oefeningen vooral, dat draait altijd om met elkaar iets te presteren. En tot doel daarvan, ja, dan moet je toch eigenlijk met elkaar opschieten. En dat gaat gewoon. We hebben een eigen kompiesbar. En dan 's avonds wordt er dan een pintje gepakt, is een keer wat gedronken en dan is het weer allemaal gezellig. En dat is heel fijn eigenlijk. Ja, de saamhorigheid in Duitsland is denk ik beter dan in Nederland. Want je gaat met de mannen uit, alles wordt gedeeld met elkaar, maakt niet uit wie of wie. Het is één grote familie eigenlijk. Ja, inderdaad, we leven met elkaar. We zijn nou momenteel weer een periode 5 weken bij elkaar. En je kan natuurlijk niet veroorloven dat je met elkaar niet kan werken. Als commandant Nederlandse troepen richt ik mij kort tot u. U heeft nu een indruk gekregen over het leven en werken bij de Nederlandse troepen in Zeedorf, Groningen en Langemannshoop. In het werken wordt veel van ons allemaal geëist. Eist u in uw vrije tijd, die u zeker hier ook heeft, veel van uzelf. Wees actief. Maak iets van uw leven. Gebruik de faciliteiten die wij hebben op studie en op ander gebied. Tot slot rest mij nog u allen een goede tijd hier in Zeedorf toe te wensen. En na afloop van uw diensttijd een behouden terugkeer in de civiele maatschappij.